Stellen. Voor vrouwtje Annema. Stellen. Ik ga stellen. En wist wat? Een kaartje elastiek. Daar haast het weer. Als ik wat stel, dan gaat het meestal brik. Want wat maakt nou met elastiek? Echt weer een stunt voor mij. Nou ja, de hele klasse staat. Als het net dost, daar is het mij. CD's, cassettes, blikjes vers, een heel soort fretterij. Een Walkman, t-shirt, spiekerbroek, ze nemen het samen mee. Zie mij, zeiden ze, grutte oen, baan en skieter, dwaast we net. Als het dus verlengst, dan bist erbij. Maar ik ga nooit nemen vooruit. Doe ik strakjes terug de hemel doen, haak het samen in. Het joeg me geen kick of zo, dat net. Ik vielde me gemeen. Ik treu het elastiek onder mijn trui. En elk die zei naar mij. Dat dacht ik. Maar doet ik boetens die, wie die aan samen voorbij. Doe wie ik bleed. En dacht, sissa, nou je rek direct bij. Banenskieter, grut on, dat slaagt niet meer op mij. Maar, toen besefte ik het pas. Ik stiel elastiek. Ach hé, als ik daarmee op squallen kom, dan geniezen ze haar